Oh, blauw is op jou, dat is op filter. Nog klompen dan. Sorry. Ja, ik zie niet echt dat gehad. Je nou geschrikkelijk. Stap ik af. Kijk hoe je tegen schrik. Kijk dan net hier. Lekker Anton. Asai. Is de vis vir laaste hier in Kobus. Hoe was dit vandag? Dit was heerlijk, heerlijk. Ons wag hier op Pieter hier so Sien jy ons? Nou. Lekker. Papa. Hierdie lyn trek jy. Dit is nog meer streng. Ek hou nie van dit nie. 2,5 ure later